De baas. Wist nog dat Eltsening een kind zien nocht van die baas hier? Kekeltje is lelijk op hem. En mooike doet. Omdat ze geen griente meer zelfs verbouwen mij. Omke Willem vindt dit heel slim verzeld. Doet, ik moet die baas te spreken krijgen. Ja, Willem. Maar ja, waar kan ik die baas vinden? En daar rent Omke Willem terug de duinen. Hij verstopt hem. Nevens mij. Ja, hij wil net jongen worden. Dat denk ik. Mompelt Omke Willem bij mezelf. Hé, Omke! Oeh! Jere, wij willen mij. Daar binnen Sipke en Bear Boeloe ook al. Wij hebben een weekje praat en die denkt dat de baas in de duin zit. Ja, Omke, verstoppen. De baas bent in de duin. Aha. Dat is mooi. En even letter. Oh, joh. Dit is een grut hol. Zo de baas. Daar in weien. Ja, dat zou mooi wezen. Dan hebben we eindelijk schoon. In een grutte duin zuggen de beesten een hele grutte epening. Maar zo stoot hij wel in door. Zullen we even stiekem zien? Oh. Maar daar, bij dat vuur, daar zit Mirakel. Huh? Hoe kan dat nou? Is zij de baas dan? Maar, sugarus op een morgen? Dat likt wel skaat. Een schiem van een hele grutte hoed. En die hoed, is die dan van... Oh, mooi heeg vuur. Hij maait je maar langs, kaat. Schiemen op een moer. Schiemen van de grote baas. Laat het ze gemeen. Omke Willem vindt het nou wel genoeg. Rennen, jongens. Rennen, dit doogt net. Voortwijzen. Heksen als Mirakel wil ik niet mee te krijgen ha. En vreemd kaart op een moor ik net. Voortwijzen. Ja, rennen. Kom, Bear Boeloe. Kom. Ja. Ja. Wat ben ik lekker gemeen. Daar rennen Kekeltje en Mooike doet. Ja, wij moeten maar even naar de dun. Ik loop grief dat er daar wennet, die baas. En dan zullen we hem het eens even zezen. Ja, wis. Wij lieten dit net op u zitten. Wij lieten u net op een kop schieten. Doet. Kekeltje. Geen er net hinnen. Daar zit Mirakel. Roept Omke Willem uit als raasjucht. Wij moeten een hoesta. Nou, Willem, daar is geen sprake van. Ik liet mij toch net hier meer in een hoeken zetten. Kekeltje is nog heel lelijk. Ja. Dat zij is net bang. Voor net in. Nee. Nou, sa. Zo Mirakel dan de baas. Weet je? Mompelt het Sipke. Maar nevens mij zie je er nog een. Efter het vuur. Daar wie het skaat van op een morgen te zien. En dat skaat,
En dat lieken wel op een grote hoort. Oh, zo. roept Bear Boeloe dan. Daar vliegt Wikje. En ja, daar komt Wikje op haar vuur flits 2000 om. Maar Ames wetter? Ohne kant, jongens. Ik zal even een binnenbrandje blussen. Roept ze naar de oren. En zak je het. Wikje smiet de Ames maar wetter leeg op het vuur van Mirakel. Zuid het vuur, wilst het uitget. Smorgen echt! Wat dochs doen, oma, die mooie vlammen? Raast Mirakel. Maar uit? Het is uit. Zo. Het is uit. Maar die vals en gemiet spultante. En doch het niet weg. Maar waar is dan nou die baas? Oh, daar zit er. Dikke wiebelt. Terwijl trog wierd. De vlammen hielden het skaat maken op een morgen. Daar trog liek er heel groot. Maar nou is er haast maar heel iets. En koud. En wierd. Nou, die baas? Nou, die ben wij makkelijk. De baas. Ja. En voorast een protte wille. Vist u dit echt een leuke video? Op het Tsjiltsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Friese filmpjes zien.